rijk mishandelde Venezolanen een schadevergoeding moet geven. Curaçao heeft de mensenrechten van 7 Venezolaanse gevangenen geschonden. Dat heeft het Europees Hof voor de Rechten van de Mens gisteren bepaald. Daarom is het Koninkrijk der Nederlanden veroordeeld tot het betalen van een schadevergoeding. Die varieert van €1625 tot €5000. Dat is ongeveer 10.000 gulden. Het gaat om Venezolanen die in 2019 hun land per bootje ontvluchtten. Voor de kust van Curaçao werden ze onderschept door de kustwacht. Ze kwamen in de gevangenis terecht, 3 van hen en 4 in de vreemdelingenbarakken. Toen daar 2 maanden later rellen uitbraken, reageerden de bewakers door met rubberkogels op de gevangenen te schieten. En de 7 dienden een klacht in wegens onmenselijke behandeling. Het Europees Hof van de Rechten van de Mens stelt dat Curaçao niet heeft kunnen aantonen dat het geweld gerechtvaardigd was. En daarom moeten ze schadevergoeding betalen. Het heeft er ook mee te maken dat Curaçao in de eerste week van de detentie van de Venezolanen hen de toegang tot juridische hulp